Hey iedereen, Wesley hier. Leuk dat jullie kijken naar deze gloednieuwe Wesley Review, waarin ik in deze webserie altijd mijn mening geef over de nieuwste muziekalbums, films, musicals en alles wat met kunst en cultuur te maken heeft. En zoals jullie al in de titel hebben kunnen lezen, ga ik dus een albumrecensie doen op het nieuwste album van Lil Kleine, genaamd Ibiza Stories. Maar weet je wat? Genoeg gekletst. Laten we nu meteen beginnen met deze review. Word ik 100 jaar, was dit een gouden eeuw? Ik loop te koken van woede, maar ik hou me stil. Ibiza Stories is het vierde studioalbum van de Nederlandse rapper Lil Kleine, waarin de rapper de incidenten aankaart waarin hij zich schuldig aan heeft bevonden toen hij met zijn verloofde Jamie Vaas op vakantie ging en haar mishandeld zou hebben. Wat dit project ook zo controversieel maakt. Zijn de jongens van plein en met verschillende lijn en ja, ze doen het sinds klein. Het album heeft qua sound niks origineels te bieden. Maar het feit dat de rapper de schandalen waar hij schuldig aan is als marketingtruc gebruikt, maakt het een ongemakkelijk en schandalig project om naar te luisteren. En hoewel hij veelal praat over zijn ingewikkelde relatie met zijn ex-verloofde, hij praat ook nog eens over hoe rijk en succesvol hij is. Wat zeker niet origineel is. Dus nog één das, baby, das, baby. Ik heb niet helemaal verdiept in de songwriting van het album, maar van wat ik gehoord heb springt de rapper van de hak op de tak en spreekt hij zichzelf zo hier en daar tegen. Zo zegt Lil Kleine dat hij spijt heeft dat hij Jamie heeft mishandeld en niet veel later klaagt hij dat ze te veel zeurt. Ook voelt dit album aan als een project waarin de rapper smeekt dat de styliste slash presentatrice bij hen blijft, wat het niet alleen ongemakkelijk maakt, maar ook fucked up om naar te luisteren. Wanneer je luistert naar wat Lil Kleine te zeggen heeft, het lukt gewoon niet om één graantje empathie voor hem te hebben. En dat is maar goed ook, als je het mij vraagt. Hij speelt het slachtoffer en het feit dat hij vist naar medelijden van het algemene publiek en zijn fans is ook walgelijk en gewoonweg zielig. En niet op een goede manier tenminste. Lil Kleine levert voor de rest niets speciaals in zijn optredens. Zijn rapoptredens voelen bagger aan en zijn zangoptredens die hij dan doet met autotune zijn zo levenloos en onluisterbaar. Ik heb gemengde gevoelens over de optredens van de gastartiesten op dit album. Zo klinkt Boef bijvoorbeeld prima op Over, maar dat is voor de rest niets speciaals. Joey AK is op het nummer Jongens van Plein gewoon vreselijk, terwijl hij op het nummer Schaap en Citroen veel sterker klinkt. ADF Samski heeft een lekker vloeiend optreden op Dansen, maar zijn optreden klinkt heel futloos om naar te luisteren. Want die futloze energie geeft hij ook echt af wanneer je hem hoort rappen. Issy SB geeft een prima optreden af op Lang, alleen werkt de beat van het nummer niet in zijn voordeel, waardoor zijn optreden niet helemaal zo sterk lijkt. En als laatste Ronnie Flex. Ronnie Flex was totaal niet om aan te horen op No Cry, met zijn autotune gevulde optreden. En voor de rest zong hij ook nog eens kei en kei vals op dat nummer. Ook al ben ik klein, weet je dat mijn money lang is. Heel lang, lang op de... Het album is vooral geproduceerd door producenten als Jack Chirac en Schrano. Die dromige of zomerse vibe die de liedjes afgeven matcht totaal niet met de inhoud van de liedjes of met de context van het album. Verder gaat de muziek bij me het ene oor erin en het ander eruit. Wat betekent dat het saai en vergeetbaar voor mij is. Het liedje met de slechtste productie is, naar mijn mening, Jongens van Plein. Want dat nummer is al helemaal niet om aan te horen. Baby, alles wat ze zeggen over mij, dat haalt het nieuws. Of het nou goed of slecht is. Als dit nieuwe album van Lil Kleine moet vergelijken met andere projecten als het Jongen van de Straat album en diens kleine EP, dan is Ibiza Stories zijn slechtste project die ik tot nu toe van hem beluisterd heb. Ook voor goede redenen natuurlijk. Hoewel in hiphop albums vooral over geweld, moord en andere misdrijven gepraat wordt, Lil Kleine gebruikt dit album om zichzelf als slachtoffer neer te zetten en hij vist om die redenen naar medelijden en begrip. In Lil Kleins geval is het zo van, ach en wee, heb medelijden met mij, dit gaat niet zo lekker, er zijn schandalen over mij, de media praat slecht over mij, ach en wee. Ja, daar word je gewoon niet goed van. Ik wist al dat Lil Kleine een etter was, maar nu zie ik hem echt als uitschot van het laagste niveau, om het zo netjes te zeggen. Kortom, luister niet, en ik herhaal, luister niet naar dit nieuwe album van Lil Kleine. Niet alleen vanwege het feit hoe hij met zijn verloofde omging toen hij in Ibiza was, en natuurlijk de beschuldiging die hij erbij gekregen heeft, maar vooral omdat dit album zo bagger als de pest is. En dat is de nummer 1 reden waarom je beter niet naar het album kan luisteren. Ibiza Stories van Lil Kleine krijgt erom van mij een dikke, vette 0.
Man, dit was echt een enorme klus om naar te luisteren. En het zal me ook niet verbazen dat ik heel veel boze, little kleine fanboys en fangirls over me heen krijg. Die haatberichten naar me toesturen onder deze video. Dus het zal me niks verbazen. Want ja. Nou, dat was dus mijn albumrecensie van Ibiza Stories van Lil Kleine. Maar wat vinden jullie trouwens van dit album? Vind je het een goed album of geen goed album? En waarom? Ik ben heel erg benieuwd naar jullie mening. En misschien kan ik er zelf nog iets voor opsteken. En ik zie jullie de volgende keer weer terug in een goed nieuwe video van mij. Oké? Doei doei!